De regisseur is iemand die met verschillende partijen wordt geconfronteerd die ook verschillende belangen hebben. In een proces van overleg en onderhandeling zal de regisseur proberen om die partijen tot inhoudelijke overeenstemming te brengen. De relatie tussen proces en inhoud kan verschillende vormen aannemen. Het is denkbaar dat het proces helemaal vrij is. Dus partijen zijn vrij om onderwerpen op de agenda te zetten, zijn vrij om daarin bepaalde keuzes te maken en dat proces dat leidt uiteindelijk tot een bepaalde inhoudelijke uitkomst. Tweede mogelijkheid is dat er inhoudelijke kaders zijn. Het proces is niet helemaal een vrij spel, maar binnen de inhoudelijke kaders speelt het proces zich af. En de inhoudelijke uitkomst is dus al meer voorspelbaar. En een derde variant is dat de inhoud eigenlijk al gegeven is. Het proces is er niet om een inhoudelijke uitkomst te creëren, maar het proces is er vooral om een bestaande inhoudelijke uitkomst te legitimeren. Het primaat ligt bij de inhoud en het proces volgt.